Hey guys and girls, welcome to Learn Dutch Conversation Lessons by ifactner.com. In lesson number 5, we will be learning to talk to the shopkeeper. Talking to the shopkeeper is called Parata met de winkelier. Parata. So N is very soft here. Parata met de winkelier. Parata met de winkelier. Talking to the shopkeeper, Praten met de winkelier. I want to buy some meat and vegetables. Ik wil wat vlees en groenten te kopen. What is used in the meaning of some? So what means what and what means also means some. Ik wil wat vlees en groenten te kopen. So you have to be soft on N. Ik wil wat vlees en groenten te kopen. I want to buy some meat and vegetables. Ik wil wat vlees en groenten te kopen. I want to buy some butter and bread for the breakfast. Ik wil wat boter en brood voor het ontbijt te kopen. Boter is butter, brood is bread, and ontbijt. It's ont B-R-Y. So I and J, E and Y sound like Y in English. So it's ontbijt. Ik wil wat boter en brood voor het ontbijt te kopen. Ik wil wat boter en brood voor het ontbijt te kopen. Ik wil wat boter en brood voor het ontbijt te kopen. I want to buy some butter and bread for the breakfast. Do you have minced meat? Heb je gehakt vlees? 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 Do you have minced meat? Give me 1 kilo. Geef me een kilo. Geef, it's geef. Geef me een kilo. Geef me een kilo. Geef me een kilo. Give me 1 kilo. Can you help me out? Kunt u mij helpen? Kunt u mij helpen? Kunt u mij helpen? Kunt u mij helpen? Can you help me out? I am looking for oil. Ik ben op zoek naar olie. It's olie. Ik ben op zoek naar olie. Ik ben op zoek naar olie. Ik ben op zoek naar suiker. Sugar is suiker. Ik ben op zoek naar olie. Ik ben op zoek naar vlees. I am looking for oil. On which counter will I find it? Op welke? Because E is pronounced as A in Dutch. Therefore it's op welke teller ik vind het. Op welke teller ik vind het? Op welke teller ik vind het? Op welke teller ik vind het? On which counter will I find it? Thanks for the information. Bedankt voor de informatie. Now it's informatie. Bedankt voor de informatie. Bedankt voor de informatie. Bedankt
for the informatie. Thanks for the information. Do you accept credit cards? Accepteert u credit cards? Accepteert u credit cards? Accepteert u credit cards? Thanks for your help. Bedankt for uw help. When you want to be polite, then you say u, and when you are talking to a younger person, you just can say bedankt for your help. Dank je wel. Dank u wel. Bedankt voor uw help. Bedankt voor uw hulp. Bedankt voor uw hulp. Thanks for your help. So guys and girls, now we will practice these sentences. I will speak in English and you will be speaking in Dutch, and please do it in a loud voice and a clear voice. Talking to the shopkeeper. Yes, prata met de winkelier. It's not praten, it's prata met de winkelier. I want to buy some meat and vegetables. Ik wil wat vlees en groente te kopen. I want to buy some butter and bread for the breakfast. Nice. Ik wil wat boter and brood. R is with the thrill. It's boter and brood. For het ontbijt te kopen. Do you have minced meat? Gehakt. It's gehakt. So there is a different sound of ge and ha. Gehakt. Vlees. Heb je gehakt vlees? Give me 1 kilo. Geef me een kilo. Geef me een kilo. Can you help me out? Nice. Kunt u mij helpen? I am looking for oil. Olie. Ik ben op zoek naar olie. On which counter will I find it? Op welke teller ik vind het? Nice. Thanks for the information. Very good. Bedankt for the informatie. Do you accept credit cards? Accepteert u credit cards. Accepteert u credit cards. Thanks for your help. Yes, bedankt voor uw hulp. Bedankt voor uw hulp. So guys and girls, now I will just read the sentences aloud in Dutch. Praten met de winkelier. Ik wil wat vlees en groente te kopen. Ik wil wat boter en brood voor het ontbijt te kopen. Heb je gehakt vlees? Geef me een kilo. Kunt u mij helpen? Ik ben op zoek naar olie. Op welke teller ik vind het? Bedankt voor de informatie. Accepteert u creditcards? Bedankt voor uw hulp.
So guys and girls, if you would like to do some more exercises and download the presentation and PDF files, then please visit us on ifactner.com. If you liked this video, then please give us a thumbs up. I will see you in the next lesson. Until then, take care. Dag. Doei.